En maar praten, en maar praten, en maar praten, en maar praten. Het gaat er om, het gaat er allermogend heer. Want de lui die kunnen praten toch niet laten. Ook al zegt ze meestal niks meer zin als meer. Ja, dat samen zou ik maar zeggen, wat ik zeggen wil ik zeggen. Ik wil zeggen, dat is echt geen flauwekul. Wat bedoel ik, dat bedoel ik, en dat is het en dat doet het. Wat ik zeggen wil, het is me toch een spul. Gaat de Tweede Kamer beslissen of de hertjes op de kinderboerderij mogen blijven? Ja. Wat vindt u daarvan? Ja, ik vind wel dat ze mogen blijven. Ja, van mij mogen ze best blijven. Dat was beter verzorgd in de natuur, denk ik. Ja, ik hou zelf ook heel erg van hertjes. Ik kijk er graag naar en volgens mij komen ze niks tekort daar op een hertenkamp. Dus. Nou, ik vind dat een beetje flauwekul. Die hertjes die hebben al zoveel jaren en die lopen er overal, dus waarom niet? Weet ik nog niet zo goed wat ik daarvan vind. Ja, ja, jammer, maar ik heb me ook niet heel erg verdiept in het welzijn van hertjes, moet ik zeggen. Ze moeten zich met veel belangrijke zaken bezighouden. Oh ja, ze zijn wat ze gaan van deur. Laat die hertjes mooi lopen, of niet dan? Is die een beetje doorgeschoten? Dat denk ik wel, ja. Ja, eerlijk gezegd. Ja. Ja, ik vind het zeker ver doorgeschoten. Inderdaad. Ja hoor. Ik vind het voor iedereen, het is ook een stukje dier en natuur. Ja, maar dat is Nederland, hè. Er moet alles op puntjes geregeld worden. Ze zijn overal over doorgeschoten. Hè? En zo is het hier. Gewoon alles laten zoals het is. Kinderboerderij moeten de hertjes eruit, maar er mag wel een kameel lopen. Oh. Ja, wat een discriminatie toch? Ja, een kameel en die andere met die snoetjes, dat mag allemaal wel. En dan zo'n hertje, dat zou niet mogen. Ja, dat vind ik dan een beetje. Hè? Een kameel hoort eigenlijk niet in de dierentuin, maar niet op een hertenkampje. Een kameel bij een kinderboerderij? Een kameel? Nee, doet dat maar niet. Geen kamelen. We hebben boters... Zijn jullie het daar maar eens? Nee. Geen kamelen? We hebben boters af van ons eigen.